Damen viste achter het net bij een grote order voor onderzeeërs. Dat was een dreun, maar inmiddels staat het bedrijf weer overeind. Je mag een avondje verdrietig zijn, je mag een week verdrietig zijn, maar we moesten ons herpakken om het werk toch uit te gaan voeren wat nu voor ons ligt. En verder in deze uitzending. Strandtent aan Brouwersdam brandt volledig af. En derde divisie vol Zeeuwse derbies. Goedenavond. Het was een enorme domper voor scheepswerf Dame in Vlissingen. Het mislopen van de order voor de bouw van 4 onderzeeërs voor de Nederlandse marine. Maar het bedrijf is niet knock-out. De orderportefeuille is gevulder dan ooit. Drukke tijden bij Dame Naval in Vlissingen. Er is zojuist alweer een nieuwe order bijgekomen, vanuit Colombia dit keer. Voor het ontwerp en onderdelen voor een marinefregat daar. Terwijl er ook al voor heel veel jaar werk ligt voor onder meer de Belgische en Duitse marine. En dan zijn er nog de grote orders voor de komende jaren voor de Nederlandse marine. Het was een enorme klap voor de Nederlandse marinebouw en voor Dame in het bijzonder natuurlijk toen duidelijk werd dat de onderzeeërsorder naar Frankrijk ging. Hoe staat Dame er nu in? Nou, behoorlijk goed met een heel goed gevulde orderportefeuille. We zijn hier op KDE. KDE op Vlissingen-Oost. Nou, je ziet hier grote hallen, KDE. Hier gaat het straks gebeuren. Over een paar jaar ligt het hier gewoon rijen dik eigenlijk van de fregatten. We hebben grote opdrachten voor de Koninklijke Marine. Anti-submarine warfare fregatten die hier dus afgebouwd gaan worden. En die ook straks voor een paar maanden per schip in het dok zullen liggen. De gevulde orderportefeuille heeft de dreun van de gemiste onderzeeërsorder een beetje naar de achtergrond verdrongen. Als uiteindelijk dan het nieuws binnenkomt dat we als Dame de order niet hebben, dan is dat natuurlijk eventjes een hard gelach. Waar je toch ook even met elkaar over spreekt. Wat wel duidelijk is dat Dame Naval een bedrijf is wat zich ook meteen herpakt. Het was echt een belangrijk en mooi project geweest voor ons. Maar aan de andere kant hebben we het ook heel druk met ons huidige project. Fregatten voor Nederland en België. Ontzettend geavanceerd project. Je mag een avondje verdrietig zijn, je mag een week verdrietig zijn, maar we moesten ons herpakken om het werk toch uit te gaan voeren wat nu voor ons ligt. Het Nederlandse ministerie van Defensie heeft Dame inmiddels een strategische partner genoemd, die hard nodig is om de verouderde marinevloot op sterkte te brengen. Zeker met het oog op de internationale situatie, denk bijvoorbeeld aan Oekraïne. Het kabinet wil intensief samenwerken met Dame en dat merkt de marinebouwer. De overheid en zeker Defensie zegt elke keer we moeten versnellen en intensiveren om de achterstand van onze krijgsmacht op te lossen. En dat moet snel. Dus die snelheid met name, die geeft nu aan dat we anders en sneller en eerder met Defensie samen moeten werken om die complexe bouwprogramma's van ons, van die grote fregatten en die grote schepen, ook sneller uit te voeren en de schepen sneller te leveren aan in dit geval de Koninklijke Marine. Daarmee lijken de tijden van de Oude Schelde te herleven, de voorganger van Dame in Vlissingen, die ook schepen leverde voor de Nederlandse marine. Oude tijden herleven in die zin dat we echt weer hele mooie dingen gaan doen. De vorm is anders, de mensen zijn anders, de techniek is anders, maar in de kern zijn we nog steeds die Koninklijke Schelde voor Zeeland, zij het in een ander modern jasje. Eigenlijk zie je dat de Schelde, nu Dame Naval, zich toch wel heeft getransformeerd tot een hoogtechnologisch bedrijf. Wat voor gevoel geeft u dat dan als u hier staat? Heel trots. Ja, het is mooi. Een strandpaviljoen aan de Brouwersdam is afgelopen nacht volledig afgebrand. Het was een strandtent aan de Zuid-Hollandse kant, maar ook de Zeeuwse brandweer werd opgeroepen om te helpen blussen. Het pand was niet meer te redden, maar de brandweer wist wel te voorkomen dat het vuur oversloeg naar het duingebied ernaast. Er zijn geen gewonden gevallen. Waar de brandtoren is ontstaan is nog niet duidelijk. De veiligheidsregio zegt dat het nog een geluk was dat het regenachtig was vannacht. Nog een andere brand, gisteravond een stuk kleiner, maar wel een met grote gevolgen. Want basisschool Parelburgt in Oost-Soeburg kan maandag na de vakantie nu niet open. De brand heeft flinke schade veroorzaakt. De school hoopt woensdag wel weer open te kunnen gaan en wordt nu volop schoongemaakt. De brand brak iets voor 7 uur uit tussen het plafond en het dak van de centrale hal. Stijn van Kervink uit Domburg vond tijdens het opruimen bij familie een doos vol oude foto's. Maar wie het zijn, daar heeft hij geen idee van.
Dan staat er bijvoorbeeld alleen moeder 1934. Ja, maar dan is natuurlijk wel onze vraag, wie zijn moeder is het? Via Facebook vroeg hij om hulp en dat heeft succes. Deze man is dus al herkend. Dat is dus van mijn opa, de overgrootvader. En dat is een zekere Jan Maljers uit Aagtenkerken. Maar de zoektocht is nog lang niet klaar. De mensen op de foto's woonden vermoedelijk in Oostkapelle, Domburg en Aagtenkerken in de periode tussen 1900 en 1940. Sluit maar door, verder dan ik kom. Een superleuke klus voor zangeres Rosanne uit Groede. Ze gaat toeren met Clouseau. 9 keer staat ze in het voorprogramma van de Belgische band die zijn 40-jarig bestaan viert met de clubtour door Nederland. Clouseau is in België nog altijd heel erg populair. Rosanne zegt zich vereerd te voelen. Ze noemt het echt een groot ding en is van plan een topact neer te zetten. Ja, het nieuwe voetbalseizoen staat op het punt van beginnen. Dit jaar zijn er in de 3e divisie maar liefst 3 Zeeuwse clubs. En de eerste derby is morgen al op de openingsdag. Hoek tegen Goes. En dat is sowieso een bijzondere wedstrijd. De selecties van Hoek en Goes zitten vol dwarsverbanden. Zo heb je de broers Finn Murre en IJs Murre. Je hebt de neven Mitchell de Nooijer en Janilio de Nooijer. En natuurlijk de meest in het oog springende, de tweelingbroers Dennis en Gerard de Nooijer als trainers op de bank. Ik kan niet alles tegen hem zeggen en andersom denk ik ook niet. Want ja, het gaat om één ding en dat is op 17 augustus winnen van Hoek. Hoe is het voor jou, Gerard? Nou, hetzelfde. Het kan een voordeel, het kan een nadeel zijn dat je alles van elkaar weet. Ja. Maar dat zien we wel na afloop. 2 keer eerder stonden de broers als trainer tegenover elkaar. De eerste keer was in 2006. Toen was Dennis de trainer van Zaamslag en Gerard de coach van FC Douwendalen. Ik denk dat het gewoon een hele duidelijke trainer is. Hè. Weet wat hij wil en ook geen conflict uit de weg gaat. Dus als hij moet ingrijpen, grijpt hij in. En hij heeft een duidelijke speelwijze en ik denk dat hij heel goed met spelers om kan gaan. Ja, ik heb 1 jaar onder hem gevoetbald. Bij Filipijnen. Ja. Kampioen geworden? En kampioen geworden. Okay, dus, nou ja, nee, dat is, maar oké, dat is natuurlijk een hele andere situatie. En, ik denk dat Dennis iets directer is dan mij. Het is altijd lastig als je in de schoenen van een andere trainer moet kijken. Ook al is je eigen broer, is het nog moeilijker. En de laatste keer dat de 2 de degens kruisten is veel korter geleden. Aan het eind van vorig seizoen, toen Goes kampioen werd in de 4e divisie, was Gerard de trainer van tegenstander Kruisland. Maar dit seizoen dus in de 3e divisie en ze treffen elkaar al meteen op de eerste speeldag. Het had natuurlijk wel wat leuker geweest als hij iets verder in het seizoen was. Want dan weet je ook precies waar je staat. En, maar oké, het is niet anders. We hebben ermee te maken. En, maar ja, zijn opening is natuurlijk wel voor heel voetbal. Mijn in Zeeland is natuurlijk fantastisch. Wie is op voorhand de favoriet? Kijk, wij zijn nieuw in die 3e divisie. En dat is wel waar we moeten wennen. Ja, het gaat niet allemaal meer zo makkelijk, denk ik, als vorig jaar. Vorig jaar ging alles natuurlijk vanzelf. Dan kon je ook nog eens punten laten liggen. En Hoek heeft natuurlijk spelers. En ook, zij spelen al zo lang op dit niveau. Ja, daar moeten wij wel mee omgaan. En natuurlijk zijn we 2 jaar geleden eruit gegaan. Maar het zijn die jongens die toen speelden, die hebben wij niet meer. Dus ja, als je dan over favoriet praat, dan zou Hoek wat eerder in het voordeel zijn. Ben je eens, Gerard? Ja, goede uitleg. Die andere club in de 3e divisie, Kloetingen, komt morgen ook in actie. Zij openen het seizoen in Limburg met een uitwedstrijd tegen Meersen. Maar de meeste ogen zullen gericht zijn op dit veld waar Hoek dus tegen Goes speelt. Ja, dan nog meer voetbalnieuws. Jan-Paul van Hekken uit Arnhemuiden zit bij de voorselectie van het Nederlands elftal. Dat is voor het eerst. In Jong Oranje speelde hij al wel. De selectie bestaat nu nog uit 35 man. En op vrijdag 30 augustus wordt door Ronald Koeman de definitieve selectie bekendgemaakt. De dag begon grijs en regenachtig. En ook vanmiddag waren er nog wat kleine buitjes hier en daar. Als je geluk had, af en toe een knipoog van de zon. Morgenochtend kan nog wat regen vallen, maar de rest van de dag blijft het droog met zonnige perioden. En ook zondag droog weer en een zonnetje. En dan wil ik u nog even wijzen op een artikel in de app en op de site. Dat gaat over het bezoek van Willem-Alexander en Maxima aan Zeeland eind van de maand. Ze gaan onder meer naar Siroskerke op Walcheren. En mensen die daar in de buurt wonen hebben een brief gekregen met een speciaal verzoek. Wat daarin staat, dat leest u online.
Gemeen, hè? Dit was Zeeland Nu. Een goed weekend alvast en een hele fijne avond.